Goedemorgen en welkom bij de leesles dag 2 van thema 7. En we starten met het flitsen van klanken. Maar let op, er zitten vast hoofdletters tussen. Doe maar mee. Ui. U. Hoofdletter W. Hoofdletter T. Ei. Hoofdletter R. Hoofdletter M. Hoofdletter V, E, I. Ik heb drie woorden. Wat zijn de wat is de overeenkomst tussen deze drie woorden? Ze hebben iets hetzelfde. Ze hebben iets gemeen. Alle drie hebben ze een tweetekenklank. De I. De ei en de ui. Lees maar mee. Vies, kijk, ruil. Nog een keer. Vies, kijk, ruil. En hier gaan we mee oefenen. We gaan tempo lezen. Dit is het rijtjesboek en daar zitten woorden in met twee tekenklanken. We doen hem eerst samen. Lees maar mee. Riem, ruim. Ruim, kruim, kruin, kraan, vies, mies, muis, huis, ruis, reis, trui, ruit, uit, uil, iel, wiel, ruilt, ruikt, rijkt, reuk, roek, riek. Mag je een timer pakken als je die hebt en dan ga je alle woorden één keer lezen. Kijk je hoe lang je daarover hebt gedaan? Doe je het nog een keer en kijk je of je de tweede keer sneller kunt lezen. En natuurlijk het netjes lezen, hè? Doe de video maar op pauze. En ging het sneller? Goed gedaan. Het doel van vandaag is dat we woorden kunnen lezen zoals hond, vind en krab ook in een zin. En we leren weer nieuwe hoofdletters. Wat was er ook alweer aan de hand met de woorden als hond, krab en vind? Als ik een band hier heb, dan zie ik hij eindigt op een de. Als een woord eindigt op een de, dan spreek ik hem uit als een t, band. Het is ook zo bij dit woord. Hond. Maar waarom staat die de dan daar? Dat komt omdat als je hem langer maakt, twee honden, dan hoor je de. Honden. Bij hond hoor ik een t, maar ik zie een de. Krab heeft ook zoiets. Krab, daar hoor ik een p, maar ik zie een b. Als ik op het eind van een woord een b zie, dan zeg ik een p. Ik spreek hem uit als een p. Als ik zeg twee krabben, dan hoor je de b. Krabben. Maar bij krab hoor je een p. Hier zo zie ik het woord vind. Die eindigt op de t. Ik hoor alleen een t. Vind. Mats vindt een schel. Lees maar even met me mee. We hebben hier band, krab, krabben, hond, honden en de zin Mats vindt een schelp. Het leesboek van vandaag. Het is een samenleestekst. Ik zie Ron die zegt de witte tekst en Lars die zegt de paarse tekst. Ik zie Ron en Lars op het plaatje
En daar zie ik dat ze allebei lachen, dus ze zijn blij. En Lars die heeft appels bij zich en brood en drinken. Maar Ron die heeft volgens mij allemaal snoep bij zich. Ik ben benieuwd wat ze daarmee gaan doen. De titel van het verhaal is Snoep. Oh, dus het gaat ook over snoep. Deze gaan we straks lezen. Maar eerst het rijtjesboek en ik heb een opdracht. Want je gaat de woorden lezen, maar ik wil dat je alleen de woorden hardop leest waar je een de op het eind ziet of een be of een de te. Dus ik zal de eerste rij even voordoen. Dit woord zeg ik niet. Dit woord wet zeg ik wel. Web, heb, hemd. Nu mag je de volgende rijen zelf gaan doen. Zet de video maar op pauze. Is het gelukt? Niet stiekem andere woorden voorgelezen? Gaan we eens even kijken. Bad, band, land, land. Die spreek ik precies hetzelfde uit, ook al wordt het anders geschreven. Mand, mond, rond, rob, raad, rood, hoofd. Had jij ook deze woorden voorgelezen? Goed gedaan. We gaan nu samen het rijtjesboek lezen. Lees maar gelijk met me mee. Wel. Wet. Web. Heb. Hem. Hemd. Val. Bal. Bad, band, land, land, man, mand, mond, rond, rom. Rob, kraak, raak, raad, rood, roof, hoofd. Je mag de video even op pauze zetten en dan ga je op je eigen tempo alle woorden nog 2 keer lezen. Ga je gang. Goed geoefend hoor. De volgende woorden gaan we nog even samen lezen. Zoals je ziet zijn dit alle woorden die eindigen op een de, dus dan zeg ik een t. Dit is het woord met de t, dan zeg ik een t. En als een woord eindigt op een be, dan zeg ik een p. Lees maar mee. Wet. Hemd. Bad. Band. Land, mand, mond, rond, raad, rood, hoofd, land en de woorden met een b, web, heb, rob. Dat is natuurlijk een naam, dus die is met een hoofdletter. En als we het over hoofdletters hebben, dit zijn de hoofdletters die we nu hebben geleerd. De namen van mensen of van plaatsen, die schrijf je altijd met een hoofdletter. Wanneer gebruik je nog meer een hoofdletter? Inderdaad, aan het begin van een zin. Ga nu
de letter lezen en welke naam kan jij verzinnen met die letter? Dit is de. Die is bijvoorbeeld van Dina. Dit is de je van Jesslyn. Dit is de k van bijvoorbeeld Carlijn. Dit is de l van Lina. De m van bijvoorbeeld Mira. De r van Ronas. De v van Victor. De w. Ja, waar zou de w van zijn? Misschien van Wim. De A. Adriaan. De B. Van Bezanoer. De E. Die zou ik ook als E kunnen doen. Dat is Elena. De F. Feline. En de S. Van Sarah. Misschien kan jij wel andere namen nog verzinnen met deze letters. Dat mag. Zet hem maar even op pauze en ga bij elke letter een andere naam verzinnen. Het leesboek. In het leesboek zijn woorden die eindigen op een be, een de, te of een de. Die mag je gaan zoeken. Zet de video maar even op pauze en ga de woorden zoeken die eindigen op een de, een be of de, te. Heb je ze gevonden? Ga ik ook eens op zoek. Snoep. Kijk, ik heb een snoepzak. Wat heb jij bij je? Weet ik niet. Ik zal eens in mijn rugzak kijken. Er zit vast geen snoep in. Daar houdt mijn moeder niet van. Wat is er mis met snoep? Vindt zij dat vies? Nee, ze vindt het wel lekker. Maar ze wil niet dat ik het eet. Ze is bang voor gaatjes in mijn tanden. Dan poets je ze toch? Wat zit er nou in je rugzak? Laat eens zien. 2 pakjes sap. 1 witte bol met maanzaad. Maanzaad eindigt op een de. En ook nog een bruine. En 2 appels. Dat klinkt goed. Goed met een de. Daar wil ik ook wel wat van. Ruil je met me? Fruit voor een hand snoep? Doen we. Wil je soms ook nog een bol? Dat maanzand is lekker. Proef maar. Dat smaakt zeg. Een bol voor een rol drop? Best. Heb je ook nog kauwgom en een spekje? Ja hoor, dat ruil ik voor sap. Hihi, dan heb ik toch snoep. En mijn moeder weet van niets. Had je deze ook gevonden? Heb ik een paar keer gevonden. En houd, vind, maanzaad, goed en hand. We gaan nu de tekst samen lezen. Dus dat doen we rustig aan. Lees maar mee. De witte tekst moet je hardop meelezen. De paarse tekst mag je met je vinger meelezen. Maar het liefst natuurlijk ook hardop. Daar gaan we. Snoep. Kijk, ik heb een snoepzak. Deze woorden mag je bij je hand op het laatste stukje houden als je het lastig vindt. En dan lees je eerst snoep en dan zak. Wat heb jij bij je? Weet ik niet. Ik zal eens in mijn rugzak kijken. Er zit vast geen snoep in. Daar houdt mijn moeder niet van.
Wat is er mis met snoep? Vindt zij dat vies? Nee, ze vindt het wel lekker. Maar ze wil niet dat ik het eet. Ze is bang voor gaatjes in mijn tanden. Dan poets je ze toch? Wat zit er nou in je rugzak? Laat eens zien. 2 pakjes sap, 1 witte bol met maanzaad en ook nog 1 bruine en 2 appels. Dat klinkt goed. Daar wil ik ook wel wat van. Ruil je met me fruit voor 1 hand snoep? Doen we. Wil je soms ook nog 1 bol? Dat maanzaad is lekker. Proef maar. Dat smaakt zeg 1 bol voor 1 rol drop. Best. Heb je ook kauwgom en 1 spekje? Ja hoor. Dat ruil ik voor sap. Hihi. Dan heb ik toch snoep. En mijn moeder weet van niets. Nou mag je de video op pauze zetten en dan ga je zelf het leesboek nog een keer lezen. De witte tekst moet je hardop lezen en de paarse tekst lees je of met je vinger mee of ook hardop. Ga je gang. Tijd voor het werkboek. En we gaan zinnen zoeken bij de plaatjes of een plaatje bij de zin. De afspraak is, we lezen de zin. Job zet 1 helm op zijn hoofd. Dan lezen we hem nog een keer. Job zet 1 helm op zijn hoofd. Als je een zin 2 keer leest, dan weet je beter wat er staat namelijk. Dus lees het 2 keer. Dan zet je een streep naar het plaatje wat past bij de zin. De volgende bladzijde. Lees je goed het verhaal en daarna ga je antwoord geven op de vraag. Mij helpt het om dan eventjes aan te strepen waar ik het heb gevonden. Als je in de klas ook 2 sterpelopdrachten doet of je wilt proberen, prima, lees de zin, wat is de vraag en geef antwoord op de vraag. Zet de video maar op pauze en maak je werkboek. Voordat we het werkboek na gaan kijken, gaan we nog even woorden flitsen. Doe maar mee. Band. Saar. Hij redt. Held. Speld. Hij raadt. Slap. Web. Frits, Bas, oud, koud, at, Mats, Job. Zoals je zag waren er ook namen bij en die werden met een hoofdletter geschreven. Gaan het werkboek nakijken. Job zet een helm op zijn hoofd, die hadden we al gehad. Job vindt het best eng. Job vindt het best eng. Job vliegt rond de maan. Job vliegt rond de maan. Job landt op de maan. Job landt op de maan. De maan lijkt wel van goud.
De maan lijkt wel van goud. En brrr, het is koud op de maan. Brrr, het is koud op de maan. Het verhaal. We gaan het verhaal even samen lezen, dus lees maar even mee. Dit is Ron en dit is Lars. Raad eens wat ik heb. Ik denk sap. Mis. Snoep. Goed. Dat klinkt goed. En wat heb jij? Fruit en brood. Ruil je met me? Dat is goed. Fruit voor één hand snoep. Ik bof maar met jou als vriend. De vraag is, wat geeft Lars aan Ron? Dus we moeten weten wat Lars geeft aan Ron. En dit is Lars. En als ik even kijk, Lars heeft fruit en brood. En die vraagt, ruil je met me? En Ron zegt, dat is goed. Fruit voor een hand snoep. Dus hij gaat fruit ruilen. Staat hier, Lars geeft fruit aan Ron. Dat klopt. Hoeveel snoep krijgt Lars? Even kijken, het was ook in deze zin. Fruit voor één hand snoep. Dus één hand snoep. Dus niet een rol of een zak, maar een hand snoep. De volgende vraag was, wat neem jij mee op reis? Nou, dat weet ik natuurlijk niet. Maar je zou bijvoorbeeld kunnen zeggen snoep of drop. Of melk, of een boek, of misschien strips. Van alles kan je meenemen op reis. We hebben vandaag het verhaal gelezen over Ron en Lars. En die gingen eten ruilen met elkaar. Het doel van vandaag was dat we woorden kunnen lezen zoals hond, vind en krab, ook in een zin. En dat hebben we heel veel geoefend. En we kennen weer enkele nieuwe hoofdletters. Heel goed gewerkt en tot de volgende keer.